Ik ben op dit moment een zwart gat. En als het goed is, is pro dat ook, of niet? Jazeker. En ik kan de hele wereld opslokken. Ja, dat is de bedoeling. Je moet de hele wereld opslokken. En probeer het grootste zwarte gat te worden van heel de server. En ik ben daar al erg goed mee bezig. Ik ben namelijk nu al 1500. Nu al 1500? Ja, ik ga hard, hè. Let's go. Oh, je hebt een fijn plekje gevonden dus. Ik heb een heerlijk plekje gevonden. En de allergrootste is op dit moment maar 70.000. Dus de grootste van de server worden, dat gaat misschien wel lukken. Ja, dat wordt denk ik ook niet zo moeilijk. Maar die grootste, die nu 73.000 is, die gaat natuurlijk ook steeds groter worden. Dus we moeten dadelijk wel hem op een manier uitschakelen. En de enige manier hoe je hem kan uitschakelen is door groter dan hij te worden. En dan kan je hem in jouw zwarte gat laten komen, zeg maar. Hé, bro, daar ben jij. Kijk, Ja, we hebben nog allebei zo'n beginnersschild. Dus we kunnen niet gepakt worden nog. Even al deze huizen opslokken en dan ben ik een stuk groter. Oh, die huizen die gaan snel, ja. Huh, maar die huizen zijn 6.500 hier. Ja, nou, ik had de fijnere huizen dan. Ja, jij had de huizen die er al wel konden. Oké, ik moet even opzoeken wat ik moet opslokken. Want als de pro is nu al groter dan ik. Hé, bro, zo gaan we het niet doen. Ja, zo gaan we het wel degelijk doen. Oké, nou, dan wil ik een wedstrijd bij jou doen. Wie het grootste is na 10 minuten, die is de winnaar, ja? Ja, dat is goed. Oké, dan start ik nu de tijd. Hoppakee, oké, dan ga ik nu heel erg mijn best doen. Ik ga groter dan de pro worden. Kijk, de pro staat daar op nummer 3 en ik op nummer 4, maar dat komt wel goed, want ik moet ook huizen opslokken. Kijk, hoppa, ik heb ook huizen opgeslokt, pro. En je hebt gelijk, die huizen die geven veel extra. Zo, ja, ik heb net iemand gepakt. Pas op, nee. Ik pak je, hoor. Nee, dat ga je niet doen. Oh, je bent al 9000. Wajo. 10.000, joh. Hoe groot is hij dan? Ik kan hem pakken, toch? Kom op, ik wil jou pakken. Ja, nu ben ik 8000. Ik heb iemand gepakt, bro. Ja, ik had net ook iemand. Daarom was ik ook zo groot. Ik had net ook iemand. Oh, ik leg het alleen uit. Sorry, joh. Nee. Moet ik jou opkomen slokken of zo? Dat zou ik oppassen, want ik slok jou dadelijk op. Ah, dat is goed. Even kijken. Oh, snel die huisjes pakken voordat de pro's pakt. Nee. Hier, ik pak ze. Rem maar. Ik pak ze. Ja, nee, ik pak die huizen. Ik ben niet voor jou bang. Ik pak jou, kom maar. Ja, nou, dat zou ik op mij oppassen. Nee, dat was een grapje. Kom, pak hem maar. Daar rechts van je. Die is te groot. Ja, dat dacht ik al. Hij heeft me. Hij heeft jou! Ja! Wat een legend! Let's go! Oh, hij gaat me ook pakken, denk ik. Oké. Hij was zo snel! Ik moet vluchten. Nee, hij deed sprinten. Dat kan. Zo. Zo, hoppakee. Oh, hallo, pro. Hallo. Je hebt schild. Dat is een beetje jammer. Wie is nu groter, hè? Ja. Doe maar stoer. Ik doe zeker stoer. Even kijken, want we hebben nog 8 minuten. En ik zou... of ik moet opgeslokt worden, of je moet heel erg je best gaan doen. Want ik ben 15.000. En wat ben jij? Ja. Staan niet eens naar de top 3, dus ik kan het niet zien. Ik haal je nog wel in. Ik haal je nog wel in. Het enige waar ik voor moet zorgen is dat ik eigenlijk niet meer opgegeten door iemand. Want dan ben ik echt een klos. Komt wel goed. Het komt wel goed. Hoppa, hier, de McDonald's die is weg. Hartstikke idee. Oké, en ik ga al deze huisjes hier meenemen. Hoppakee, pro. Het is dat je nog dat schildje hebt, anders had ik jou ook even gepakt. Ja, dat is wel goed. Je doet veel te stoer, jij. Hier, hoppa, al die huisjes heb ik hier. Deze huisjes. Zo, zie je dat? Kan jij nog niet, hè, die huisjes? Wacht jij maar, Mick. Wacht jij maar. Hier, wat? Ik zie hier iemand. Die ga ik ook even opslokken. Zo. Bup. Hoppa. Hey, kunst 0030. Het spijt me. Ja, wacht maar, Mick. Ik ben bijna even groot als jou. Wat? Hè? Ja. Oh, maar. En je hebt nog steeds dat schild. Ik kan je niet opslokken. Ja, dikke vette pech. Hoe ben jij nu 20 jaar? Wat heb je gedaan, pro? Ik had gewoon een hele goede plek gevonden. Een hele goede plek. Oké, ik moet misschien even wat beter gaan kijken dan. Even kijken. Oh, kijk hier. Wow, yo, nu gaat het echt heel hard. Oké, pro. Dit kan je nog helemaal niet pakken, want hier moet je 30.000 voor hebben. Hoe kan dat? Hoezo? Ik ben niet gewoon al die huizen aan het pakken. Pro, waarom is die VIP-zone leeg? Waarom is die VIP-zone leeg, bro? Welke VIP-zone? Nou, er was hier een VIP-zone met allemaal cadeautjes. En ik weet niet wie het anders moet hebben gepakt dan jij. Weet ik, filmen zien een andere speler of zo? Oké, pro heeft de VIP-zone gepakt. Maar dat maakt niet uit. Ja, zie je? Zie je? Maar zelfs... Ik ben altijd degene die Robux speelt. Jij niet. Ja, dan, deze keer is het keer... Dan zijn de rollen omgedraaid, hè? Maar ik vind het wel chill dat jij 35k bent. Want dan kan ik jou even pakken. Ja, dat gaat je toch niet lukken. Dat gaat je toch niet lukken. Je bent net ook al een keer opgegeten. Dus, gaat je toch niet lukken? Nou, dat weet ik nog niet. Oké, je komt dan wel heel dichtbij. Wegwezen jij. Nee. Ik ga naar die VIP-zone en ik ga groter worden en dan eet ik jou op. Hey, dankjewel, pro, hè. Hoe kan dat nou? Sprinten met shift. Oh, dit is echt weer typisch, hoor. Oh, ik zie hier nog iemand. Die wil ik ook wel even hebben. Oh, dat zou zo chill zijn als ik hem ook even kan opeten. Kom. Oh, hij blijft vasthangen. Hey. En nu kan ik die grote gebouwen. Ja. Hey, maar je hebt je VIP-zone, dus jij kan snel weer groot worden, hè? Op, ja. Weet je, dan heb je
ook wel nodig, anders kan je niet van mij winnen. Want je hebt nog 6 minuten, dus ik zou wel opschieten met je VIP. Ik schiet wel op. Ik heb al 160... Bro, hoe heb jij 103k nu al? Hé, maar jij zorgt er gewoon voor... Nee, je hebt nog die beginnersschild. Huh? Jij ging gewoon in mee. Bro, ik kon schoten. Je hebt keer 2 size gekocht, hè? Nee. Dat wel. Hoe kan je opeens 2 keer zo groot worden uit het niks? Oké. Big noob. Als we het zo gaan doen... Jij ging gewoon in mij. Nee, is goed. Is goed. Als we het zo gaan doen, dan weet ik precies wat we gaan doen nu, bro. Ik had je niet te pakken, joh. Jij bent heel goed te pakken, maar ik ga jou dadelijk nog beter te pakken krijgen. Wist je dat? Oh, dat is wel goed. Zo goed. Ik ben echt niet bang voor jou. Zo. Boom! Kijk dan, je bent één... Wat gebeurt er, bro? Wat gebeurt er? Wat gebeurt er nou? Er gebeurt een nieuw... Bam! Doei, bro! En nu ben ik weer de grootste. Let's go. Had je een nuke gekocht? Ja. Oh mijn god. Jij had keer 2 size gekocht, dus dan mag ik ook Robux spenden. Ik moet weer helemaal opnieuw. Ja, maar ik moest ook helemaal opnieuw. Dus ik vond dat wel eerlijk. En we hebben nog 5 minuten, dus ja. Oh nee. Nu is het weer eerlijk. Nu is het weer eerlijk? Ja, je hebt trouwens die VIP zonde. Dat is wel echt heel irritant. Ja, daardoor kan je wel weer opeens groter worden, of niet? Ja, ik inderdaad. Nou, nog niet. Okay, je moet eerst een startje hebben. Ah, je kan het niet gelijk opslokken. Nee, niet gelijk. Oh, dat is wel fijn. Oké, hoeveel moet je hebben voor die grote huizen eigenlijk? Dat zag ik niet. 6.500. Oké, dan heb ik nog niet. Want iemand heeft mij opgeslokt door Double Science te kopen. Zo, kijk eens aan. Nu ben ik weer de grootste. Hallo, Mick. Oh, jeetje. Je hebt een schild, joh. Niet zo aanstellen. Ja. Oh, je hebt geen schild meer. Pas op. Oh, nee, ja, maar het komt helemaal goed, joh. Hier, ik slok even deze huis op voordat jij het kan doen. En Oké, er is hier een hele leuke optie, bro. Er is hier echt een hele leuke optie. Wat? Revenge and Steal. Wat is dat? Nu ben ik jouw grote. Let's go. En er is hier nog een leuke optie, bro. Weet je, als we Robux gaan spenden, dan kan ik dat ook. Plus 100k size. Hoppa. Plus 100k size. Ja, hartstikke idee. Zo, hopzakken. Nu kan ik al deze grotere bouwen. En nu ben ik wel klaar met Robux spenden. Maar ja, als jij wil doen, mag dat. Nou, ik was net al klaar met Robux spenden. Oké. Nou ja, in ieder geval, ik denk niet meer dat je gaat winnen op deze manier. Ik ben namelijk nu opeens 200k groot met je VIP-zone. Oh, jeetje. Dit is gewoon een Robux-battle, dit. Ja, dat is zeker waar. Maar normaal zeg je altijd, jij hebt vals gespeeld. Maar nu kan je dat niet zeggen, want jij... Nou, Mick, ik was gewoon een beetje klaar mee, oké? Het was mijn beurt om een keer vals te spelen. Ja, maar dan speel ik nog meer vals, blijkbaar. Ja, het valt me op, ja. Of ik speel slimmer vals. Ik kan gewoon niet winnen. Nee, het blijkt. Even denken, we hebben nog 3 minuten. Ja, je mag doen van mij wat je wil, Pro, maar ik zeg je eerlijk, je moet goed je best doen. Ik bewaar mijn Robux voor nu. Ik vind het mooi geweest. Dat zal. Je zei ook niet dat je die VIP-gronden ging kopen, dus ik ben een man van mijn woord, oké? Je bent een man van je woord. Ja, mijn Robux is uitgegeven. Oké. Het is mooi geweest. Oké. Nou ja, ik ben heel benieuwd, want je hebt nog die VIP-zone, dus misschien kan het heel hard gaan door die VIP-zone. Ja... Dat ben ik dus eigenlijk een beetje op aan het hopen. Oké, kijk eens aan. Ik ben 255 Maar die grote gebouwen van jou, die geven wel echt zo ontzettend veel. Ik ga gewoon andere mensen pakken. Misschien dat ik daar wat mee omhoog Of ik ga jou pakken? Nee. Ik heb ook nog steeds een schild. Je hebt nog geen schild. Okay, maar nu niet meer. Nu niet meer. Pak hem! Ik kan niet meer sprinten. Daar heb je geluk. Wegwezen jij. Zo, hoppa. We pakken even al deze gebouwen. Ja, pro. Ik denk dat ik heb gewonnen. Of wat denk jij? Hoe lang hebben we nog? Misschien dat ik nog een comeback kan maken met de VIP-zone. Nog 2 minuten. Ja, misschien. Ja, weet je. Ja. Oh, het gaat wel heel hard trouwens. Als je die VIP-zone alles oppakt, dan zie ik jou gewoon 20.000-30.000 omhoog schieten. Ja, dat is het ding dus. Snap je? Dus, Kijk maar. Als ik deze grote gebouwen hier pak, dan ga ik volgens mij ook 20.000-30.000 omhoog. Kijk maar. Hoppa. Als ik volgens mij al deze grote gebouwen pak, dan zit ik zo op 300k. Hier, kijk eens aan. En dan pakken we deze nog even mee. En dan pakken we deze nog even mee. Kijk, al die grote gebouwen. Die grote gebouwen zijn nog meer overpowered dan jou, stomme VIP-zone, pro. Hoppa! Ja, maar ik kan dadelijk de gebouwen en de VIP-zone pakken. Maar niet als ik ze eerder pak. Ja. Kijk eens aan. Hoppa. Weet je, pro, ik ben niet eens meer bezig met jou. Ik ga gewoon lekker mijn eigen challenge. Ik ben niet eens meer bezig met mij. Ja, ik ga gewoon lekker mijn eigen challenge. Hier komen! Nee. Ik heb geen sprint meer. Ja, ik ook niet. Oh, en jij pakt daardoor iemand? Oh nee, je pakt daardoor niemand. Nee. Oh. Wegwezen! Ja! Hey. Ik deed expres zeggen dat ik niet meer bezig met je was, zodat je niet zou opletten.
Wat? Bro! Dankjewel. Nee, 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 dit heb je niet Doei. Gedaan. Doei! Dit heb je niet gedaan. Ik heb gewonnen. Ja, nee, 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 we hebben nog 20 seconden. We hebben nog 20 seconden. Ik heb gewonnen. Nee, je hebt niet gewonnen, want we hebben nog 20 seconden. Nou, okay. Ik heb gewonnen, Mick. Waarom word ik niet groter? Waarom word ik niet groter? Zo, ja, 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 ja. En dan moet ik... Nee, nee, je hebt nog niet gewonnen. Oh, even die grootste gebouwen pakken. Bro, je hebt nog niet gewonnen. Ik heb nog niet gewonnen. Ja, nee, want het Mick. Is nog 10 seconden. Ik heb bijna 500.000, Mick. Ja, ik heb gewonnen. Maar misschien heb ik wel een tactiek. Misschien heb ik wel een tactiek. Het zal wel. En hoeveel seconden zijn er nog, Mick? Nog iets van 10, 9. Nee. Oh, je telt af voor de nuke. Wat? Nee. Nee, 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 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Ik ben de grootste pro! Ik had nog mijn shield ook nog. Het gaat gewoon door de shield heen. Ja, lekker voor je. Daar ben ik wel blij mee dat het door de shield heen gaat. Let's go! Vond je dit nou een leuke video? Dan vind je dit ook een hele leuke video. Abonneer ook op mijn kanaal. En dan zeg ik Mick out.